Er wordt hard werken bij deze kerk uit de 15e eeuw. Boeten en binnen. Alle kezinen worden weer metselen omdat er heel iets meer skworen in kwamen. Dit is schelpkalk. Je kunt er ook een schelp in zitten. Het goede aan de schelpkalk is dat het bij wie het waar weer flexibel wordt en dat het zich vormen kan en de kracht niet in het gebouw ontstaan. En cement is hut, is keihut. En als er dan in het gebouw wat kracht ontstaan, dan begint het voor te scoren. En wat zit er in deze kerken dan? Beide. Oké. Ja, in deze kerken zit beide. Dus het oude pad is hoofdzakelijk kalk. Ja. En omdat er cement gebruikt is, weten we dat de letter hersteld is. De vorige restauratie wie om 1945 in. Dat kwam doe net zo goed uit. Maar vlak na de oorlog weer een hulpprotte grondstoffen weer schaars. En er weer een hulpprotte vraag. Dus er wordt net heel veel aandacht aan de kwaliteit besteed. Dat doen ze nou oors. Tussen de stenen wordt weer schelpkalk smat. En van het glas in leed wordt al het leed vervangen. Dat betekent dat 6.500 stukjes glas op een nij zet worden matten. En dat komt correct. Alle leed wordt om een ruitjes waaiknipt. En dan maken ze weer ruitje voor ruitje scherm. Maar ze komen gewoon op hetzelfde plak. En op een plaat lezen van dat we gewoon maar in elkaar zetten. Weten van dit ruitje gaat daar zetten. En dat het hele paneel staat het weest ik weer in elkaar kant. De restauratieploeg wil het werk kleren voor de Christ.